enkele maanden geleden was er echt helemaal niks. En een van de founding fathers, zeg maar, van de beginuren, die zal zo spreken. Maar die weet ook nog hoe avontuurlijk het was om überhaupt te denken dat er ooit zulke mooie producten uit objecten die eigenlijk al afgeschreven waren, bijna weggegooid, bijna vernietigd, bijna ander gebruik hadden gekregen en nu opgewaardeerd zijn tot, in mijn mening, vaak prachtige hebben dingen en zelfs praktische dingen zoals krukken, koffertjes en anderszins. Meneer Jongert, geef u graag de vloer. Dankjewel. Ja, hartelijk dank voor ook de mogelijkheid om hier een korte toelichting te geven op eigenlijk het werk wat mijn bureau 2012 Architecten sinds inmiddels 1997 heeft kunnen doen. En eigenlijk vanuit perspectief inderdaad van de ontwerper. Ja, een bureau wat dus al een jaar of 14 nu inmiddels ervaring heeft met het zoeken naar de geschikte materialen. En daar proberen nieuwe toepassingen voor te ontwerpen. Om dat hier te kunnen toelichten. We zijn een bureau wat in Rotterdam is gehuisvest. Niet meer in dit pand. Sinds 2 weken niet meer. Overigens een voormalig Italiaans restaurant. Wat we voor 4 jaar tot ons bureau hebben kunnen omtoveren. Maar het geeft even weer wat de verschillende onderdelen van ons bureau zijn. We zijn met 15 man inmiddels en doen onder andere onderzoek. Dus bijvoorbeeld naar welke materialen zijn er, waar zijn ze geschikt voor. We hebben een redesign afdeling die doet eigenlijk de eerste experimenten met interieurs. Projecten in de openbare ruimte. En we hebben een rebuild afdeling die houdt zich meer met de gebouwen bezig. Dus ook binnen het bureau zijn we behoorlijk veelzijdig aan het werk. Een van de strategieën waar we bekend mee geworden zijn, heet Superuse. Dat is eigenlijk het principe dat we proberen om zo dichtbij mogelijk, waar we aan een project aan het werk zijn, materialen te vinden en die om te vormen tot een geschikte functie voor de opdracht die we hebben op die plek. In 2007 hebben we daar een boekje bij uitgegeven, wat Superuse heette, wat bij 010 is uitgekomen. Waarin de eerste onderzoeken van ons eigen bureau, maar ook van andere bureaus die hiermee aan de slag waren, hebben kunnen bundelen. En tegelijkertijd lanceerden we op dat moment een platform, genaamd superuse.org. Een website die nog steeds bestaat en inmiddels iets van 15.000 bezoekers per maand trekt, waar mensen, ontwerpers, kunstenaars, architecten hun eigen ontwerp met hergebruik kunnen plaatsen. Maar waarbij ook diegenen die materialen kennen waar nog geen goede functie voor is, op getoond kan worden. En dat is eigenlijk sinds 2007 een vrij succesvol platform. We houden ons dus ook niet alleen maar bezig met daadwerkelijk ontwerpen, maar merken dat om ons werk goed te kunnen doen, we ook heel erg open moeten omgaan met de kennis die we ontwikkelen, anderen daarbij betrekken en vervolgens ook van die kennis die anderen gebruiken, gebruik kunnen maken in onze eigen ontwerpen. Daarvoor dit soort platforms. Een van de ontwerpen die we gemaakt hebben is gebaseerd op een materiaal waarvan je niet direct zou denken dat dat een afvalstroom is. Dat zijn de windmolenwieken van windmolens. In principe zijn windmolens heel erg duurzame apparaten, namelijk in de energie die ze opwekken. Maar de wieken die zijn gemaakt van polyurethaan en glasvezel. En die moeten iedere 10 jaar, 15 jaar vervangen worden omdat er haarscheurtjes in zitten. En dat betekent dus dat er nu al per jaar meer dan 200 van die windmolenwieken worden afgedankt. En die worden onder andere door bedrijven als Van Gansewinkel op dit moment verbrand. Met niet zo'n hele nuttige functie anders dan de energie die daaruit komt. Dat is overigens niet zoveel als de energie die zo'n windmolen op kan wekken. Nou, wij kwamen achter deze stroom
van materialen. En hebben toen we de opdracht kregen om een speeltuin te ontwerpen, 5 van die windmolenwieken 2 of 3 keer doorgezaagd en daar verschillende objecten mee gemaakt, verschillende plekken binnen die speeltuin. En ook de oorspronkelijke onderdelen, zoals glijbanen die nog heel lang mee konden, weer opnieuw geïntegreerd in zo'n speeltuin. Nou, dat levert een heleboel verschillende speelmogelijkheden op, maar ook door ze op verschillende hoogtes te leggen, kun je er verschillende functies aan geven, zoals tafels en stoelen. Eigenlijk hebben wij ook wel een, sowieso als je werkt met afval, moet je een soort van fascinatie voor underdogs hebben, denk ik. Wij gaan daar heel extreem in. Dus we hebben vaak, kijken we naar materialen waarvan echt iedereen denkt van dat is wel zo afschuwelijk lelijk, daar kun je niks meer mee. Zelfs al krijg je het gratis. En kunststof kozijnen is natuurlijk vooral binnen de architectuur een van de meest verfoeide bouwcomponenten die ooit ontwikkeld is. Wij denken dat het niet de schuld van het kunststof kozijn is of van de ontwerper, maar meer van de toepassing als restauratiekozijn in een heel erg mooi gedetailleerd gebouw, wat ze lelijk maakt. Dus wij zien hier een enorme inspiratie in. Ze worden vaak afgedankt omdat bijvoorbeeld de isolatiewaarde niet meer voldoende is. Maar je kan daar nog een heleboel nieuwe toepassingen mee bedenken die misschien niet die isolatiewaarde nodig hebben. Zoals bijvoorbeeld voor het Fonds BKVB hebben we iets van 30 van deze kozijnen gebruikt om daar gedurende een half jaar een speciale manifestatie, voor een speciale manifestatie een aantal ruimtes mee te maken. En in Delft, in de nieuwe faculteit bouwkunde, staat een espresso bar van diezelfde kozijnen. Dit zijn overigens de kozijnen van ook ooit het lelijkste gebouw van Nederland, de Zwarte Madonna van Karel Weber. Nou, om een beetje indruk te geven van hoe wij werken als bureau en ook waarom die verschillende stappen die ik net liet zien van verschillende onderdelen van ons bureau zo belangrijk zijn. Wij experimenteren vaak met materialen nog op een beetje onschuldige manier. Dus we hebben bijvoorbeeld met aanrechtbladen ook materiaal waar je er misschien af en toe eentje ziet liggen, maar waarvan er in renovatieprojecten soms honderden vrijkomen. Hartstikke goed waterwerend materiaal. Een aantal experimenten gedaan om te testen wat nou de kwaliteit daarvan is. Dus hier is bijvoorbeeld een tijdelijke expositieruimte in Dordrecht in het centrum gemaakt, waarbij je door de gaatjes van de afvoeren de kunstwerken die daarvoor geproduceerd zijn kunt bekijken. Nou, dit functioneert. Hier hoef je nog niet aan alle vergunningen te voldoen. Dit functioneert eigenlijk voor ons als een test om dit op grotere schaal te kunnen inzetten. Zoals in gebouwen hier een opdracht van MVRDV, waar in Almere gevraagd werden om een van hun gebouwen door te ontwerpen. En ook de aanrechtbladen gebruikten als gevelbekleding. En het dak ook konden gebruiken om daar water op te vangen voor de beplanting bijvoorbeeld. En hier kun je bijvoorbeeld de afvoergaatjes van grootstenen gebruiken om armaturen in te plaatsen. En dan heb je een heel erg mooi verlichte gevel 's avonds. Nou, het grootste gerealiseerde gebouw wat we tot nu toe als bureau opgeleverd hebben is de Villa Welpelo in Enschede. Een villa van 400 vierkante meter waarbij we ook gebruik hebben gemaakt van materiaal wat in de omgeving beschikbaar is. We maken wat wij noemen een oogstkaart voor een dergelijk project waarbij we inzichtelijk maken, ook voor de klant, wat verschillende materialen zijn waar je uit kan kiezen. Die je kunt inzetten voor het ontwerp. Dus dit toont een aantal van de materialen ook een bedrijventerrein met een hoop materialen die daar ter beschikking waren. En dit allemaal in ongeveer een straal van 15 kilometer rond de locatie van de villa. Het was een textielindustriegebied, dus ik kon onder andere aan dit soort textielmachines goedkomen die opgeslagen lagen als tweedehands materiaal. Iets van 90% van de totale staalskelet is afkomstig uit die ene machine die aangeschaft is. Waarbij we zoveel mogelijk de materialen heel gehouden hebben. Dus eigenlijk alleen maar de kop- en voetplaten aan deze kolommen hebben laten lassen en het opnieuw gestraald en in de menie gezet. Ander belangrijk, voornamelijk voor de uitstraling, materiaal en component zijn de kabelhaspels geweest. Er zit een kabelfabriek en die heeft ook iets van 300 kabelhaspels per maand. Die worden afgeschreven. Daar hebben we er 1 maand oogst van verzameld. De aannemer heeft ter plekke het hout daaruit gehaald. Alleen de plankjes die daarin zitten. Die zijn vervolgens verduurzaamd op de meest
op de beste manier die we konden vinden. En zijn toegepast als gevelbekleding. En je ziet dan ook dat de maat, eigenlijk het ritme wat die gevelbekleding heeft, is afkomstig van de lengte die plankjes hebben. Binnen is wat terughoudender met het materiaal omgegaan. Omdat de eigenaar een vrij grote schilderijcollectie hebben die daar weer tot uitdrukking moet komen. Maar daar zijn wel weer bijvoorbeeld binnenkanten van meubilair zijn gemaakt van bouwborden. En in samenwerking met Stefan Lehner van Enver uit Utrecht hebben we dit armatuur ontwikkeld. Wat gemaakt is van stukgemaaide paraplu-baleinen. Nou, dit is nog een slotoogstkaart waarin alle materialen hun herkomst is aangegeven en waar binnen het gebouw ze hun toepassing hebben gevonden. We hebben ook een milieukundige bij ons op bureau werken die onderzoek doet naar, op dit moment nog achteraf, naar wat nou de verschil bijvoorbeeld in CO2-uitstoot is op het moment dat je met nieuw materiaal of met superuse materiaal aan de slag gaat. En dan zie je bijvoorbeeld bij staal, dat is die tweede kolom van links, 90% van het staal hebben we gesuperused. Dat geeft maar iets van 10% van de CO2-uitstoot ten opzichte van als je nieuw staal zou nemen. Dus bij staal is dat echt een heel, heel zinvolle toepassing. Ik maak even een heel kort uitstapje naar de wat grotere schaal, want wij doen dit soort ontwerpwerk voor een deel ook vanuit plezier. We vinden het heel leuk om met ons bureau te bedenken wat nou allerlei onverwachte mogelijkheden zijn van materialen waar die nooit voor bedacht zijn. Maar er is ook een iets groter schaalniveau waarop we kijken, waarbij we naar veel meer stromen kijken. Dus niet alleen maar naar materiaal, maar ook energie, verkeer, kennis, geld, water en voedsel. En onderzoeken hoe je die stromen lokaal veel beter kan inzetten en veel effectiever kan maken dan dat tot nu toe gebeurt. En daarvoor maken we dit soort onderzoeken voor wijken bijvoorbeeld. Dat noemen we een metabolische analyse. Dus dat is de stromen die zo'n wijk in en uitgaan. Waarbij we onderzoeken waar komen nou die stromen afval of voedsel, water, energie en dergelijke vandaan. Worden vaak maar één keer geconsumeerd en gaan vervolgens weer maken weer een reis heel ver weg. En wij zoeken naar allerlei methoden om die stromen lokaal zo goed mogelijk opnieuw te kunnen gebruiken. En een van de belangrijke aspecten daarin is wat wij cyclifiers noemen. Het gaat dus wat verder dan het materiaal, maar dat je ook kan kijken naar hoe kun je nou daadwerkelijk nieuwe functies in een stad toepassen die inderdaad van die reststromen gebruik maken. Dus dit is een voorbeeld van Iris de Kieviet. Een architect die een drijvend zwembad in Rotterdam plant en daar gebruik maakt van de restwarmte van bedrijven om het water op te warmen. En dit vind ik ook een heel erg mooi voorbeeld van het samenbrengen van de stromen transport en voedsel. Ja, als je van je werk naar huis gaat, waarom zou je niet direct in het metrostation, in de metrostel je inkopen doen? Dit is in Seoul een van de tests die op dit moment worden uitgevoerd of dit een haalbaar bedrijfsmodel is voor de verkopers hier. En een ander heel erg mooi sprekend voorbeeld is de Grow Holland die van Laplace restaurants de koffiedrap gebruikt om champignons op te kweken en vervolgens de champignons weer terugverkoopt aan Laplace. Dus dat is een soort concept waar we denk met App heel goed heen kunnen. Nou, we hebben ook voor die cyclifiers, waar we het afgelopen half jaar een onderzoek hebben gedaan, iets van 100 over de hele wereld hebben geanalyseerd en publiceren op deze website cyclifier.org. Het is ook een platform waar dit soort nieuwe businessmodellen getoond kunnen worden en gedeeld kunnen worden. De kennis die daarover bestaat kan worden uitgewisseld onder ontwerpers, waarvan ik verwacht dat dit eigenlijk de opgave van de toekomst gaan worden. En die kun je eigenlijk op verschillende stroomtypen selecteren en onderzoeken. Zoals je ziet, we denken heel erg over de platforms en het delen van de kennis die hierin ontwikkeld wordt. Eigenlijk parallel aan het hele onderzoek wat met App heeft plaatsgevonden, hebben we toch gemeend om ook een aanzet te doen voor een platform waarop ontwerpers en aanbieders van afvalmateriaal hun de gegevens kunnen delen. We hebben dat al een keer in 2004 gedaan. Toen hadden we een heel erg ambitieus
plan daarvoor, dat heeft 1,5 jaar gewerkt. Daar hebben we een hele hoop van geleerd, maar dat heeft toen niet gewerkt. En we hebben nu eigenlijk een concept klaar liggen, wat Harvest Map heet. Waarbij je op een vrij eenvoudige manier binnen een bepaalde regio kan, als ontwerper, materialen die aangeboden worden in die regio kunt zoeken. Ook weer op verschillende typen, zoals papier, textielen, stenen en dergelijke. Eigenlijk is het idee hiervoor dat we hebben inmiddels een vrij groot netwerk van architectonisch ontwerpers opgebouwd die allemaal individueel een goed contact hebben opgebouwd met een aantal mogelijke leveranciers van materiaal. Wij kennen met ons bureau er inmiddels na 15 jaar een hoop. Er zijn een aantal andere die we in de Randstad verspreid hebben. En wat ook al net werd aangegeven, dat juist eigenlijk de hele individuele benadering van ieder bedrijf is heel erg belangrijk. Dat hebben wij ook in de afgelopen tijd gemerkt. Je kunt inderdaad niet op één manier met ieder bedrijf daarover onderhandelen. Dat betekent dat ook eigenlijk de persoonlijke contact van zo'n scout, zoals we dat noemen, we hebben er binnen ons bedrijf ook eentje rondlopen, heel erg belangrijk is. En dat die dus een soort van intendant is, of een soort makelaar tussen het bedrijf wat het materiaal aanbiedt en de ontwerper die dat eventueel nodig zou kunnen hebben. En daarin kunnen dus allerlei eisen die er gesteld worden aan het verwerken van materiaal worden meegenomen. Nou, dit zijn nog een aantal beelden van de mock-up zoals we hem op dit moment hebben klaar liggen. Het is eigenlijk een websysteem wat we de afgelopen 1,5 jaar gebouwd hebben, waar wat met redelijk weinig moeite nu ook afgemaakt kan worden. Waarbij je dus inderdaad op allerlei verschillende typen materiaal kunt zoeken en ook kan zien met een rode, groene of een oranje stoplicht of het materiaal op dit moment beschikbaar is of dat het alleen maar bekend is dat dat soort materialen er zijn, maar op dit moment geen bron voor is. En vervolgens kun je dus per materiaal, in deze resolutie is dat niet zo duidelijk te zien, maar meer gegevens opvragen op het moment dat je hier lid van wordt. En dus bijvoorbeeld inderdaad achter de leverancier komen als die zich openbaar stelt of via de makelaar daarmee in contact treden. Plus bij ieder materiaal zijn ook een aantal voorbeeldontwerpen. Op het moment dat die bestaan, kunnen die daarbij gepubliceerd worden. Nou, dat is in het kort het verhaal van het werk waar we met ons bureau 212 architecten aan werken. Ondertussen leveren we ook, moet ik zeggen dat het redelijk goed gaat met ons bureau. De markt voor het nadenken als ontwerper over deze manier, die is volgens ons in ieder geval groeiend. Dat blijkt ook bijvoorbeeld uit juist opgeleverde Worm in Amsterdam, een podium voor muziek en film, waarbij materiaal wat hier ook een experiment mee gedaan is, de Trespa tafelbladen, gebruikt zijn om met een nieuw patroon erop vloeren en wanden van te kunnen maken. Daarmee aangeven dat volgens ons in ieder geval er enorme potentie is in deze manier van werken. Zowel voor architecten als voor productontwerpers waar App zich op richt. En daarmee wil ik u bedanken voor de aandacht.